Onder zeer wisselende omstandigheden werd in Alkmaar zaterdag 4 oktober de vlettenroeiwedstrijd op het Noord-Hollands Kanaal gehouden. Het ene moment scheen de zon en het andere viel er regen naast een harde wind. Het was dit jaar, vooral vanwege die harde wind, niet eenvoudig de vlet op koers te houden. De vlettenroeiwedstrijd vindt sinds 1985, traditiegetrouw, de zaterdag voor Alkmaar Ontzet plaats. In stalen vletten roeien per heat 2 ploegen tegen elkaar een vast traject. Het roeientraject voerde langs de Noorderkade tussen de Tesselse-brug en de Ringersbrug. De organisatie van het evenement is in handen van het Zeekadetkorps Alkmaar. Het langs de Noorderkade afgemeerde korpsschip de Bulgia fungeerde als startschip en op de kade ernaast waren in tenten dranken, snoep, snacks en broodjes verkrijgbaar, waarvan de opbrengst ten goede aan het Zeekadetkorps kwam.